Morgen is in Ljouwert het heerlijkste bevrijdingsfestival. En een van de bands die daar spelen is Orca. Orca ken je misschien nog als de winnaar van Lied Internationaal, verliezen hier in Bretagne. Ze komen van de Faroe-eilanden, dat is een eilandengroep, zo wat boppen Schotland. En ze hebben een eigen taal. Maar de band heeft ook een eigen sound, die ze maatje met eigen betochten en eigen maken instrumenten. Ze zijn op tournee terug Europa en nu ik al een paar dagen in Friesland. Halbe Pieter Klaus, die zocht ze op. In november 2010 won de band Orca in het Franse Lorient Lied Internationaal. Dat is het liedfestival van minderheidstalen. De bandleden van Orca komen van de Faroe-eilanden, wat luidt Boppe Schotland. Op dit stuit binnen de muzikanten op haar Europese tournee en die begint deze keer in de oude kleestkapel van Sibranda Hoes. Want hier hebben ze de oude dagen haar een tweede cd-opname. En ze binnen net de eerste band die dat hier doet, want bijgelijks de kast wie hier in het verliezen ook voor opnames te vinden. And how about extensions? Do you have any extension cords? For power? Yeah? That's a good question. I've been in bands before, like written in English, but for us it's. I think for this it was totally natural to do it in Faroese, and also we've done like projects in the past where we sang in Faroese. It's kind of. I think for me it's because I write the lyrics and. You feel a bit disconnected sometimes from what you're trying to say when you write in English, because it's not my main language, it's not even my second language. Vraagje. Heb jij toevallig wat jaartjes liggen en wat stroomblokjes? Ze komen van de Faroe-eilanden, dat weet je. Zo'n 50.000 mensen die praten Faroeersk. Dat is een taal, zit een beetje tussen het IJslandsk en het Deensk in. Nou ja, het is dus een taal die nog volle liedser is als het Friesk. Dus ja, als dat niet minder iets taal is, dan weet ik het niet meer. De muziek die ze maakt is heel bijzonder. Dat komt ook omdat zij hier geen bestaande muziekinstrumenten gebruiken. Alle instrumenten die ze gebruiken, die hebben ze zelfs betocht, zelfs bouwd, zelfs ontwikkelen. En ja, daarmee maakt ze een heel bijzonder, heel eigen loemet. It started as an experiment, but I think kind of everyone who was involved thought that we hit on something good. I don't know, it's kind of, you feel a bit more free with it.
And it gives you some sort of creative freedom, I think, and playfulness. Yeah, it's a satellite dish, and we cut it in half. Yeah, you can play like that. Yeah, it's like a chord instrument. This is like a lamp. We just took all the guts out of it, and put a string in. Why don't we just like fill in the rest with shit like that? That shit's tighter than the songs that sound bad. Yeah. And it seems like every time we jam, all four of us connect, and we're very open and we're very into it. Yeah. It's when we start forcing the songs that we're not familiar with yet that we have the problems. So why not like rehearse, and then whatever like time is missing in the set, we need to fill in 20 more minutes, then those 20 minutes are gonna be 3 jams or whatever, you know what I mean? This will be one of our last tours with these instruments. We feel that we want to move on. And we'll continue with Orca, of course, but it will be a new Orca. 5 mei is Orca te zien om 1 en 4 uur op het Bevrijdingsfestival in Ljouwert.